mooi standje of net. Ja. Ja, door de mensen nog. En dan is het helemaal Dat geweldig. is helemaal geweldig. Wat ben je nog van een Nou, koor? Sjoerd, dit is mijn vrouw Ja. en dat is mijn zoon. Nou ja, dat is zo wat. En dan ga ik nog een dochter mee zitten bij de kagel, die is twee. En wat is dan je rolverdeling dan, Jidde? Ik ben van de Casa. Doe best En ik ben van de het, eerder en van het meisje hier. En Jo? Van het praatje? Ja, maar het is een praatje bij. Maar ik wil werken, hè? Ja. Ja, maar dat wordt gebeuren. Maar ik wil graag praten. En praten, jongen, op de vrije die ontijdig is, hè, zeg ik altijd. Als je bent, dan krijg je dat best in borrel. Even, ja, dat is mezelf. De sfeer is fantastisch. Dankjewel, nou, hè, mooi hè? Zo is het. Wat hebben we hier weer mooi hè? Ja, jongen. Hoi. Mooi op de is. Ben je er even op van genieten? Wel ja. Ja. Nou, een bakje poeienmogen erbij. Oh, sure. Dankjewel. Ja, alsjeblieft. Een geweldige sfeer. Geweldige sfeer. Maar ja, En dat is waarom dat je hem dit werk ja, draagt. daarom vinden we dit zo mooi, hè. Ja, dat is de tweede keer niet begonnen. En, ja, maar een tentje in de auto. Ja, Tentje in de auto? Ja, dan hebben we die in de auto, maar bij Skoda werken dus af. Maar we zijn maar aan het tenten hebben, dan hebben we wat meer, nou, ga je wat net zien. Dat is fijn. Maar woon je nou zo te rijden? Steen je altijd maar in Jongen, je poeienmogen? dat is mijn enigste nadeel. Ja. Dus hier heb ik maar graag rijden. En ik rijd ook wel op kunstdienst, maar ja, zo'n tijd dan ga je naar de tijd, hè. Dat is het enige grote nadeel. Ja. Nee, je zou Want ik train Semmers, ik train droogtrainer Semmers ook altijd. Bij de ijsleeuwen. In layout en ja. Dan is ze vierde een keer. Ook condities, nice fietsen op een mountainbike, om maar te fietsen. Maar ja, wat rijden is dat kennen.